Wow, dit was een onaangename verrassing. Hoi, superleuk dat je kijkt naar een nieuwe action video. Ik ben Marloes en ik heb een budgetblog en ik ben koopjesfan. Dus ik zit hier helemaal op mijn plek bij Action. Ik neem vandaag een unboxing op en dat is mijn allereerste voor Action. Dus ik vind het stiekem een beetje spannend. Zoals je weet heeft Action echt een super groot schap met allemaal lekkere snacks en snoepjes. En dat ga ik vandaag proberen. Normaal vermijd ik dat schap, want ik ga helemaal los als dat in mijn keukenlade ligt. Maar vandaag laat ik me verrassen en ik ben heel erg benieuwd wat ik voorgeschoteld krijg. Oké, eerst snoepgoed wat ik tevoorschijn ga toveren. Ah, ik vind het leuk. Wat is dit? Tadaa, het ziet er in ieder geval al heel erg leuk uit. Deze heb ik wel eens cadeau gedaan. Ik vind dit echt fantastisch. Het is alpaca snoep. Alpaca makes me happy staat erop. Volgens mij heb ik op het kanaal van Action ook wel eens verteld dat ik een kopstoot van een alpaca heb gekregen. Dus sindsdien is de liefde een beetje voorbij. Maar zo vind ik ze nog wel heel erg leuk. En dit zijn unicorn cornetto's. Nou, dan niet ijsjes, maar koekjes. Kijk, dit vind ik gewoon al echt heel erg leuk. Dit is een verpakkingje met allemaal alpakertjes en cactusjes. Het is een soort paasei. Ik vind het heel lekker. Waarschijnlijk vind ik alles in deze video heel lekker, want ik ben echt dol op snoep. Het smaakt een beetje als kinderchocolade. Echt zo'n melklaagje zit erin. En dan de buitenkant van melkchocolade. En cereals, ja, ik proef dat. Wat kost jij? 1,19 euro. 99 cent? Oké, next. Het heet Unicorn. Dat vind ik al leuk. Ah, hoe cute is dit? Het zijn echt van die baby cornetto's. Er zitten 1, 2, 3, 4, 5 van die nep-ijsjes, hoe moet ik ze noemen, cornets in. Staat... Jeetje, wat is dit voor kermis? Zo ziet hij eruit. Ik had niet verwacht dat ik mijn tanden zou zetten in een soort van Nutella of zo. Het is heel zacht, met dus een knapperig wafeltje. Dit is echt heel heftig. Ik vind het semi-lekker. Mega zoet dat het glazuur echt van je tanden afspat. 5 van die unicorns. 1,29 euro. Allebei 99 cent. Echt een kopie. Dit is ook echt super leuk als tractatie. Ik weet niet of dat tegenwoordig verantwoord is, want het moet natuurlijk allemaal groentjes en allemaal goed voor de kindjes zijn. Maar hè, als je snoepjes mag tracteren, dan is het echt super leuk. Ik ga bij alles zeggen, denk ik, is mijn lievelings. Want ik ben gewoon echt een snoepkont. Dropjes. Samyak en mint droptoppers van Venco. En dit is Engelse drop. Oh, dit zijn gewoon alle klassiekers bij elkaar eigenlijk. Zout en zoet. Voordeelverpakking. Nou, daar zijn we dol op. Nou, deze kan ik echt dromen. Oh ja, deze knoeperts. Wacht, komt-ie. Deze knoeperts zijn ook mijn lievelings. Heel lekker. Je tanden blijven wel echt aan elkaar plakken. Deze die zou ik echt gewoon in één rits leeg eten. Deze. Dit wordt er zo eentje waarbij ik echt ga cherrypicken. Dus dat ik de lekkere eruit ga halen. Hoe zit dat eigenlijk met jou? Eet jij van de Engelse drop alle dropjes? Want ik laat er dus heel veel liggen. Die met die rare spikkels en zo. Kijk, je hebt alleen maar de toppers. Ja, het is een grote zak. Er zit echt heel veel in. 400 gram. Dus deze kost... 1,49 euro, denk ik. 1,95. Deze 1,50. 1,49. 99 cent. Veel te goedkoop. Veel te lekker. Oeh. Het wordt steeds luxer hier. Allemaal chic de friemel snoepjes tover ik nu hier tevoorschijn. Toblerone. Volgens mij weet ik uit mijn hoofd wat die kost. En Oreo. Maar wat is dit? Dit is niet de normale Oreo. Dit is chocolade met Oreo. Een soort van repen zijn het. Hoe leuk ziet dit eruit? Heftig wel. Ik denk dat als je zo'n reep op hebt, dat je wel even tot je max zit. Het is chocola. Daarin zit een crème. En in die crème zitten dan allemaal Oreo koekjes. Dus het is echt mega crunchy. Er zitten er 5 in. Ik ga gewoon weer voor 1,29 euro. 1,69 euro. Verdorie. Goeie deal. Dan deze. Volgens mij kost deze nog niet eens een euro. Ik geloof 79 cent. Toblerone is wel echt een luxe merk. Zwitserse chocolade. Er schijnt dus een heel ding te zijn met hoe je een Toblerone eet. Veel mensen die pakken gewoon en die proberen dan dit zo af te breken. Nou, wat mij betreft werkt dat prima. Dat is hoe ik het doe. Maar het schijnt dus ook zo te zijn dat als je zo die Toblerone uit de verpakking schuift en dan naar beneden drukt met je duim. Oh, dat gaat eigenlijk heel soepel. Het is dus niet de witte variant. Dit is de bruine. Maar minstens zo lekker. 79 cent. Yay! Oh!
Ik breek die hele studio weer af hier. Inslaan die hap. Oké, next. Oh! Jullie zien natuurlijk nog niks en ik ben al mega enthousiast. Het is een snoeppizza. Hoe leuk is dit? Look. Tadaa! Een pizza met allerlei verschillende snoepjes, banaantjes. Allemaal van die klassiekers. Zo'n dropveter, maar dan van fruit. Het ruikt echt fantastisch. Ik denk dat dit wel iets duurder is, want het heeft een mega leuk doosje eromheen en er is echt veel snoep. Ik denk dat jij wel €2,49 bent. €3,69. Ja, ik had wel echt verwacht dat dit wat duurder was, want het ziet er gewoon echt mega leuk uit en ook echt een leuk cadeau. Ik ga het even uitpakken. Hoe smaken deze? Deze heb ik echt al heel lang niet gehad, van die bananen, maar dan zonder suiker. Lekker zoet. Kijk nou. Er zit dus echt in het midden één ei en hieronder zitten van die mini pizza's en beren, berries. Ja, ik vind dit echt wel het geld waard. Ik ben benieuwd wat voor lekkers er nu weer hier op mij ligt te wachten. Oeh, allemaal luxe snoepjes. Wat een hoop ook. Noga, After Eight, dat vind ik echt horror. Raffaello, oh, die zijn zo lekker. Dit is heel erg leuk als je iemand te eten hebt en dan na de koffie of bij de koffie serveer je nog even wat lekkers. Noga, ik ben benieuwd. Pinda's en fruit zit er in deze Noga. Dus je hebt met stukjes fruit en ik neem er nu eentje met pinda. Dit is het goede soort Noga. Lekker. Ik dacht 10 keer, 99 cent. 99 cent! Score. Eerlijk is eerlijk. Ik heb niet heel veel zin om deze te proeven. Maar ik ga wel even uitpakken om te zien hoe het eruit ziet. Want dat vind ik altijd wel leuk. After Eight chocolaatjes. Oh ja, met zo'n helemaal chic de friemel dingetje eroverheen. Ja, het ziet er wel heel luxe en leuk uit. Maar ik vind het niet te eten. En je moet er echt van houden, denk ik, van After Eight. Het is mint met chocola. En wie dat heeft bedacht, dat weet ik ook niet. Voor mij proeft het alsof ik net mijn tanden heb gepoetst en dan een chocolaatje ga eten. Ik ben heel benieuwd of jij van After Eight houdt. Laat het ons weten hieronder in de reactie. Ik sla deze even over. Het is wel van Nestlé, dus ik denk dat dit €1,69 kost. €1,78. Nou, hè? Ik vind dat best wel dichtbij genoeg. Raffaello! Yay! Groot fan hiervan. In een leuk doosje komt het al. Dat is voor mij al de helft van hoe leuk het is om iets te eten of te kopen. Kijk, zo ziet het eruit. Een balletje met allemaal kokossnippers en daarin zit dan hazelnoot. Ik dacht dus dat hier een hazelnoot in zat, maar dat heb ik dus helemaal fout. Er zit een amandel in. Ja, dit is altijd wel een beetje een dingetje met een Raffaello. Dat kan je niet eten zonder te knoeien, want al die kokossnippers die laten altijd los. Ja, precies zoals ik me herinner. Dit is echt verslavend lekker, vooral als je van kokos houdt. Wat kost jij? Hoeveel zit er erin? Staat er niet... ik ga voor €1,39. €2,99, ben je gek geworden? Dat vind ik wel echt duur voor deze Raffaello's. Ik zou het niet kopen om gewoon zelf lekker achter elkaar op te kanen. Maar wel als je bijvoorbeeld een etentje hebt of gewoon iemand wil verwennen met iets leuks. Yes! Dit was vroeger altijd mijn lievelings. De trolleyburger. Dit is echt een joekel van de trolleyburger. Oh, en dit ruikt zo lekker. Een echte burger met allemaal laagjes. Ik zou hier dus echt veel geld voor betalen. Koop deze dus echt in zo'n doosje los. Wat zou jij kosten? 49 cent. 59 cent. Vind ik een goede prijs voor deze. En wat is dit dan? Mauwam, dit lijken wel marsepeinenbollen of zo. Maar daar is het volgens mij nog een beetje te vroeg voor. No artificial colors. Dus het is ook nog een beetje verantwoord zonder kleurstoffen. Oh, er staat sour op. Dus dit is voor de liefhebbers van zure snoepjes. Oh, Dit is echt heel zuur. Oeh, mijn hele speekselkleur gaat er van een bol. Er staat op met Fizzy Center. Dus het moet dus soort van knetteren. Maar is heel smerig, denk ik, als ik nu mijn tong uit ga steken. Het is echt heel vies. Ik ben een beetje teleurgesteld door dit effect. Goed voor je kouspieren dit. Blijf maar kouwen. Laat ik zeggen €1,69. €1,15? Oh, jij bent weer veel goedkoper dan ik had gedacht. Want dit heeft echt allerlei verschillende dingetjes. Ik vind het leuk. Wat is dit dan? Dr. Candy Mega Foam Candy. Aardbeissmaak. Suikervrij. Nou, dat mag ook wel na deze suikeroverdosis. Wat leuk. Oh, ik vind het heel spannend. Ik weet dus niet hoe ik dit moet aanpakken. Ik denk dat ik maar net zoals deze gekke professor ga doen. En ik ga er gewoon voor. Ah. Wat de hel is dit? Wow, dit was onaangename verrassing. Echt niet te doen dit. Dit smaakt als een drankje wat over de datum is en daarna spuit je het in je mond. Kijk, zo ziet het eruit.
echt schuim. Dus het doet wat het belooft. Wel leuk, niet lekker. De prijs, 99 cent. 75 cent, oké. Dan kan je deze torture gewoon zelf proberen. Jongens, dat was hem alweer. Ik vind het echt heel erg jammer dat het weer voorbij is. Ik heb heel veel verschillende soorten snoepjes geprobeerd. Ik ben heel benieuwd wat jouw favoriet is. Laat het me vooral weten hieronder. En mijn favoriet ligt hiernaast. Dat had ik misschien niet in eerste instantie gedacht, maar stiekem tussendoor heb ik een tweede hapje genomen. Dus dat betekent wel dat ik deze het lekkerst vind. Ik hoop dat je deze video leuk vond. In dat geval, doe een duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren op ons kanaal, zodat je op de hoogte bent van onze allernieuwste video's. Oké, nou mocht je mij willen volgen, heel gezellig. Je bent welkom op @marloesbudgetproof op Instagram. En ik hoop je heel graag een volgende keer weer te zien. Tot dan, doei doei!